Internet Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03 /06 870 98312. Attenzo! Valentine Theater Show! Op vrijdag 14 februari organiseert Roosevelt Counseling Entertainment Theatershow, Sweetie Lobitori, cabaretier Michael Roosevelt, relatiecoach en seksuoloog Skoos Kroger, bekend van Den Boyfu Bakajari. Muziek door DJ Vincent. Locatie, Wie Eetgekerkie. Tijd 8 uur tot 11:30 's avonds. Haal je tickets bij Eetcafé De Draver of Ricardo Eetcafé. Valentine Theatershow in Wie Eetgekerkie. Kromme Hoekstraat 136 1104 AK Amsterdam Zuidoost. Vrijdag 14 februari. Check it out. That is the Africa music. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Jou de Baka Cultuur TV speciaal voor jou. En natuurlijk Theoda President we bar alles van Boom Bijodi hier te kantoor Linjazo in Rotterdam. En natuurlijk met niemand minder dan de heer King Nanga Beta. Ja mensen, jullie kennen het al. De heer King en Beta aan de zomer, man. Ze praten. Ze zeggen niet. En de lolo zijn de mij takje. De mij tak zijn de maar. En jere shi. En zijn de maar sabi. En natuurlijk, als een brokobana. En toen dat brokobana, dat wordt ook taki. Hoe de shing. Want dat basket is vangen. Basket is vangen, meneer King taki. Ja, Pranasa, meneer King. Hoe gaat het die bij je? Brokobasket. Oh, goedemiddag. Dan Holland na goedemiddag. Maar ori na alles. Je grond tabu peser na man de. Want
overal Sranamon. En mis de andere Sranamon op de kamang. Dus we bar ori, speciaal in Sranam, alle ras. En dan beji tak je me kan bar wat bis maar ori. Dat na mevrouw Jacoba Beer. Sabi dat bigis maar die stap 96 jaar. Afgelopen donderdag. Maar dat is een foto van vrouw. En denk je, oh my god, 96 jaar. Mama, mami de boon nang hem ching. Aboy bij dat naam, hier dat je, brada, cultuur TV na we sweet des maar, we sweet dat bigis maar dat is. Dus mi de best sabi mami saptak, en sap no toch mi hoor rekenen na de sansamenta kan mo me bro na dot taki na bigis taki. Mama Jacoba Beer, me barrio odi jaren, me heel grond tapu sabi taka 96 jaar tapu. En dan nomo bar meeting Jane King. Verjaardag die 9 februari, ik heb 57 jaar. Ah, weet je, pas dan ja, die avond 57 jaar. Jane met verstering. Gezondheid, kracht. Dat die man is op dan samen leren altijd tot dat de man belangrijk man wat kan net passie. No, praten dat no. Nou, belangrijk man dat is ready. 7 foto want ik vind 7 foto, ik vaar dan 7 baas foto Jimmy. Hij is zo waar. Tot zover. We komen dadelijk begaan. En natuurlijk, niemand minder dan Beta. Want Beta op dat nee, Beta, hoe gaat het mee? Papi? Nou, rustig. I go. Een beetje druk, maar I go wel. Beta, wat is jou opgevallen aan WikiDC? Want 2 weken geleden, ik ben ja, toen Taktori. Wat is jou opgevallen? Ik dacht, jongens, dat is niet moest. We begonnen gelijk met de deuren uitvallen. Safali op, want in het verleden ben ik kwantori toe. Money ontbreekt nog heel in de kast nog ding. Heb je ervan gehoord? Ik ben niet echt op de hoogte van government take en dat soort zaken. Maar wat me wel is opgevallen, om als antwoord te geven op de vraag, is de wijze van politiek voering in Suriname momenteel. Dus de wijze waarop er propaganda gemaakt wordt. Hè? En ja, dus dat is me wel opgevallen. Ik kan wel wat verschillen zien onderling tussen partijen. Ja. Hey, maar je weet wat ik gelijk wil zeggen. Want if na VAP zijn heb zou weer taki. If ABOP zijn heb zou weer taki. Maar nu de NDP. Misschien was dat maken naar Marcel Oosburg. Hebben jullie dat ook gezien? Hoe je er was aan die seksa? Nogmaals. Hoe je volgt NDP nog? Wel, minha tak kon sanik NDP mas sama tak kon era san isap tak demi ko na media be kon bas ede até ora tire ma be for ordela ma isabito afle da mana Gilmore mag nak tak kon sani isabito para special over 60 jaar san ma tapu ma sak fuk bas no ba ede asa fuk bas de op de pero da ma dedek ba ama dedek ba brada dan ma mus do uitspraak met ina ma sakete we era na mevrouw Ingrid dan neem ik kwalijk era ik behoor tot de stam van de ongelofelijke Thomas mine brief is mij tegen niet zomaar sabi toch en alles maar zo kan op alles maar si trouwens met de bedrijf is si tak ama dede maar mine brief tak dede temi ref dede temi tanga na sa tak ai tak dede maar mine brief ba rotzooi dat die man kan dede de ben voor VVD de een cremera, maar ik zou staan met dat crematie. Crematie want tak-taki, no, geen spoorloos, niks van mannen te background tapu moro. En wat betreft cijfers aan een NDP, no, maar dan moet je elke jaar met een sabiara man. Dus na baas van bekan we dan man bij elkaar. Mine here mevrouw Simons sting. Stress, lekker here wan Marco Erigeri, wan Marcel Oosburg Erigeri, wan Trakoli de Kari ja, maar dan staan of koelie maar staat tak mina blakke man klaar is geen punt uit. Alle de man Erigeri tak zij zijn NDP. Brada, die baas de dal die ben no, de man nou Erigeri zo. En pas maar komen tegen elke keer taki me 4 keer en terus taki brada. Horrible brada. 60 jaar die tak pas. Sabi toch. Nou die keer zo brada. Tak gewoon, maar die lukken van Marcel Claratori tegen de man tak lukken no brada. You nanga you only me nanga rust.
Snap je toch? Kolibatori rust. En naar rust af van ouderen. Want zogenaamd als aan praat in kampo, want dat je een. Het feit dat ik me dus aan die brada Aden moest president. En dan trek ik present naar mevrouw Simons moest president. Hallo! En dan gaan die checken straat hier toch? Oké, maar vast aan ik, want ik wil naar stemmen, dus wie de meeste stemmen krijgt. Of vast aan ik, een partij bepaalt dat die. Maar dat mensen zeggen nog eens, maar dan leggen we uit vast aan het moest wakker. Maar dan leggen we nou uit dat je de man kiezen, of zij de man kiezen, is dat niet ook. De man kiezen hoofdbestuur met mevrouw Simons aan de leiding. En dan wordt onder hoofd van elkaar. Maar dan nou, mijn kastraat komt baat, jongen, deze stem die dat je dan lekker keel een selectie met die toch niet was zingen of van man. Amata dossier voor alles maar furu. Maar dat mensen sorry toch. Alle na maar kost NDP sabe furu. Nou semua de beroko. Allemaal beroko na NDP. Allemaal furu. Nou allemaal want Trump president. En sabe era omdat basta pode fazer stuur peloton. Berarti tidak doang bener-bener tangan nou saya tak doang Trump president. Omdat die alle de manati de beding C en NDP. Het allemaal met tijd NDP. Dat men uit de misdoen uit naar bestuur, naar baas. Tegen baas, dat klinkt nog baas, dan heb je het maar nog de eens. Dan kan de baas bij de liberté. Maar dat allemaal een long way. De long way die bij voor kooi, dat zogenaamd dat op de eigen voor kooi, dat de wantron president wantron. Want man op uit dat kamp op mopo daar maar tak wantron president. Baas people wel laga jak bara. De mama net president. Als dan bezet zo mij langer, maar bon. Ko job even. We gaan een beetje dat. Wat de kantoor even. Beter na econoom. Mensen te wat dat cijfertorie. Dat beter kon. Beter moet. Ik volg ons dan niet. Want broodje met die 8 miljoen. Heb je dat wel gevolgd? Een houten brug, een Oedoebrug. De mafia van brug. 8 miljoen SRD. Hoe je dat hoor? Wat? Nou. Dat is wel een schandaal, maar wat ik heb vernomen, of wat in de media is komen, wat in de media is verschenen, dat de minister heeft aangegeven dat het geen 8 miljoen Surinaamse dollars heeft gekost, maar veel minder. Maar wat het exacte bedrag is, heeft hij niet, hoe zeg je het? Heeft hij die prijzen gegeven? Heeft hij geen prijzen gegeven. En, maar dan kon een bedrag voor 8 miljoen. Dus ja, is een hele mooie vraag, maar in het kader van transparant beleid, dan zou je het wel moeten prijsgeven om te kunnen zeggen van hey, dit is gedaan, dit is verkocht, dit is niet gekocht, weet ik veel wat nog meer. Dus een onderbouwing, maar ja, dat is niet gebeurd. Dus ja, 8 miljoen. We hebben gehoord, het is 8 miljoen naar voren. En op 8 miljoen. Oké, wie zou bij de 4 miljoen? Maar look naar brada. Wie zou bij de 4 miljoen? Luku, wie zou bij de 4 miljoen? Kijk, luister, Luku. Ko beginnen a toris refi, hè. Alvast, mine kraakt niks af. Maar het is wel belachelijk dat je aan een houten brug gaat openen met staf als minister en weet ik veel wat nog meer. Bierespoiti, tapma broodje. Dus als we praten over duurzaam beleid, minister heeft het constant over duurzaam beleid. Dat is geen duurzaam beleid, want als het duurzaam beleid was, dan had je desnoods 30 miljoen betaald, maar voor een brug dat 75 jaar meeging. Toch, dan had ik er geen moeite mee. Maar je gaat 8 miljoen betalen voor een brug dat volgens mij niet eens op een boerderij meer, ergens gewoon in de wereld zou men een houten brug plaatsen. Snap je me? Dus ja, dus ik denk van dat is wel belachelijk, maar die 8 miljoen sowieso klopt niet. En na 3 weken nagerepareerd te hebben. Ja toch, na 3 weken. Dan is het basta maar ja toch? Ik brada. Maar dan kijk voor de man dat 20 man moest gespoord bier opening gewoon broodje. Nou, het is populistisch beleid toch? Het heeft te maken met populistisch beleid, omdat het is, we weten, het is Pagara-tijd, verkiezingstijd en we willen allemaal weer met onze verworvenheden. Kijk, de president, ik wil niet afwijken, maar de president heeft ook een pocketboekje
hoe zeg je het, gelanceerd of laten maken met verworvenheden. Het pocketboekje is precies zo klein, net als zo'n verworvenheden. Dus ja, maar wat ik wil zeggen, het is populistisch beleid. Kijk, infrastructuur, je dient het gewoon aan te pakken. Asfalteren, gebouwen opzetten, scholen bouwen, het is gewoon je plicht als regering. Wij als volk, we betalen belasting, of het volk tenminste, het Surinaams volk, zij betalen belasting. Dat is ook een plicht, ze dienen belasting te betalen. Aan de andere kant is het de plicht van de regering ook om te zorgen voor infrastructurele projecten, voor onderhoud, voor stadsverfraaiing en alles daaromheen. Dus ja, ik vind niet dat het nodig is om te gaan staan om weet ik veel hoeveel kratten bier, 20, 30 en een foto met een helm nog erbij te gaan maken bij een houten brug dat volgens mij iets minder dan een jaar mee kan gaan. Maar brother, ere wie ere toekomt, hè? Ja toch? Maar om te zien dat als er nou volk, wiki, want als dat is van 8 miljoen, nou een dame uit dat buurt, Chiara Torres komt op talmenti. Maar de meren, de bedrijven. Ja. De bedrijven vrouw bij ja. Dat meren. En vrouw. Vrouw dat het wordt bedrijf. Vrouw, take je big op jara. Je moet de, want if je nou een ananapoti erop is, sifutaki, na blakasman tak nou. En de man met tegen met asane had me want if je bij de Instagram. Alla den bode na de na me kos de man erop tak. Zij met de man taki. If de poti Sramang na strati kan taki. Zijn met de man dat no taki. En brada, je vindt dat met kadama Hindustani. Hindustani na Japanese. Zijn met une jero sting. Zijn met une jere sting na so blakamang. Blakamang sting jere. Egi kragi. Egi kritik tak sa ep sa ina kondre. Terwijl allemaal vieren. Allemaal vieren. Te jere wan Hindustani tak masani. Zij de goed taki. Fashion doen boom. Wat taki. No, alle na mij tak fashion doen boom. Aten voor bouters brada. Men zegt wie is brood men eet. Aten voor bouters brada. Als we de confiari na strati. Confiari alle na man die bij de domeina de confiari. Alle man trop. Chin partijleiders no, waaronder Isabel Abtien Buriki, die gesluiten aan Biggie Buriki. Nou, maar kijk, Luko, Assam van die brug, hè? Abrootje, Luko, 8 miljoen. Volgens mij, Abrootje, een van die houten planken, volgens mij. Ja, de man. Ja, toch? De man, la mama gewoon potten. De man, onder zijn rug. Juist, de man potten naar luk toe. Van bij de Nederland, hè? Zo'n minister wordt verantwoordelijk geroepen. Natuurlijk. De man wordt dan jong, wat ben je mee bezig? Welke minister gaat hier over? Hij zou niet geroepen worden, hij zou vanzelf opdonderen. Niet alleen de minister, hè? De minister en zijn heel team zouden ze. Ja, maar de minister moet ik maatregelen, hoe kan dit? Precies, en kijk, Luko, één ding wel, ze zijn bezig met een verbinding, hè? Een brug, hè? Bij. Saramaka-Doorsteek. Oké, nou een mooi project. Het is een heel mooi project. Toch, 6-baansbrug, 3-baans, 3 gescheiden rijbanen. Want tegenwoordig in de wereld zie je ook dat de meeste wegen die worden aangelegd zijn gescheiden rijbanen. Maar het was een project van de vorige regering. Het is geen project van deze regering. Toch, het was al in de planning dat na asfaltering van de Martin Luther Kingweg, asfaltering en rehabilitering van de Martin Luther Kingweg, dat ze daarna de van het Hogerusstraat zouden aanpakken. Toch? En het is gewoon een project van de vorige regering. Maar deze minister hij gaat ermee pronken. Net alsof het initiatief is gekomen vanuit zijn regering. En wat ik ook jammer vind is dat. Kijk, laten die mannen werken op hun tijd. Maar jij vecht ermee om je haast je om die brug om te scoren. Zodat die brug voor 25 mei af is. Zodat je politiek kan gaan scoren. Terwijl hij heeft aangegeven 26 maart is die brug open, wordt die brug opengesteld. Vraag ik mezelf af. Gaat het werk wel goed gedaan worden? Want het weer in Suriname is volgens mij regenweer. Hè? Gaat het werk wel goed gedaan worden? Of gaat het gewoon erom van, hey, weet je, doe snel iets. Maar voor 25 mei moet die brug wel open. Hoe zeg je het? Opengesteld worden voor verkeer om politiek te scoren. Ja. Maar weet je wat ik echt denk? Mijn mama toch altijd met denk systeem. Met denk je altijd
negatief. Dan wil ik zeggen dat de leren nu toch. De wetman te jullie door de man kon in de man bedrijf. Ze kijken je negatief aan. Jij moet komen bewijzen dat je positief bent. Klopt. Snap je toch? En dat mensen op zijn andere man zien. Dan mijn loon doen en sanin. De massa dat ik loon was sanin. De Uroko nanga haas. Nee liever boeroko. True. De mensen zo posten naar mij dus dat de man de bak later. Dat men niet tegen mevrouw Simons. Ik kan dus zeggen wanneer. Als je aber lid in de regering of je doet mee in de regering. De hele boerenbende in Stroto. Maar kijk. Sentengue. Brada. Bouterse had geloof in de rechterlijke macht. Snap je toch? Dat kiering. Ja. Dat kiering. En dan wat is een keer Bouterse? Want dus we kunnen kiering bij Arke Wansanisi van Manisi. Een vakbondsleider die een derby. Derby we geven een verklaring af bijna 8 jaar geleden. We doen Arkama helemaal uit. Nou, mijn takkie van Bouterse is dat door de 8 december tori. Maar hij heeft er naar volk. Vraag dan bij je naar onderhouden. Nou, beamen. Nooit aan mij beschuldigd Bouterse. Mama tak alles aan zijn denk is Bouterse. En volgens mij, zoveel jaren terug, is het toch. Luko la minus al lang derby deed ba. Maar volgens mij die derby bij de beleven de verklaring is af. Als 60 jaar plan is voor de wetman, is niet bekend op tafrijte. Dus hij kon ook niet daarover praten dat Luko nou. Ik kan draaien van jou aan, doe even aan het doen. Maar de wetman kan tappen maar 60 jaar lang tak no wan kuna masabi. Wala maar lo dede goe. Dat soort rechtspraak wil administreren. Soort rechtspraak. True. Zo de rechtspraak wil administreren, brada. Want allemaal ben je aan een verklaard dat een derby nou aan een zogenaamde handlanger gebouwd is. Toen allemaal gewoon verklaren dat ik kon nou. Allemaal lust niet met me maar daar mij lust niet met me maar dat je niet even denkt dat je hebt een hand en spandiensten verleend. Maar bouwt ze altijd dat je Minasabi, ik was niet daar, ik heb het niet gedaan. En dan kwam mij derde. Binnen 4 dagen in Sapsuma Kirama, Sumana Kirama, alle de man is lonchara man kon de lek drapen. En dan was van Sapsuma man, nou onderzoek naar doen maar. Hey, hij kon er nou een bende jong. Hij kon er nou een bende jong, bro. Dus vanaf de lage klasse tot de elite klasse, tot de hoge klasse. Tot de hoogste klasse, brada. Iedereen overal is bevlekt met corruptie. Iedereen doet wat hij hebben wil. Bijvoorbeeld, kijk maar, wie is op Sanasani? Maar de eerlijke hè. Mij focus me morgen voeren op het politiek-economisch gedeelte. Is dat toch? Ik kijk niet naar de manier van politiek voering als zodanig dat Bouta, Santoki, weet ik veel wat nog meer. Vanuit een economisch perspectief, dan beoordeel je. En als ik dit alles wat deze regering heeft gedaan tot nu toe, als ze wel werkelijk iets hebben gedaan, toch? Positief, moet vergelijken met de vorige regering, gewoon in relatieve zinnen. Dan kan het dat de vorige regering toch wel, ze hebben ook heel wat populistische dingen gedaan, maar uiteindelijk is het volk toch ten goede gekomen. Want een simpel voorbeeld, COVID-19. Stel dat Wanica ziekenhuis niet was gebouwd, toch? Stel dat Wanica ziekenhuis niet was gebouwd, waar zouden we al onze COVID-19 patiënten moeten zetten? Opbergen. Ja toch? Kijk, het Marwina ziekenhuis hebben ze gehad van Frankrijk en met een bepaald deel moest de regering inkomen. Is toch top? Is een topproject. Is goed gekomen. Het streekziekenhuis Achoni. Streekziekenhuis Achoni. Deze regering is gekomen. Eerste wat de minister van Volksgezondheid Amar Ramadini heeft gedaan, heeft alle Cubaanse artsen terug laten komen uit ons achterland en heeft ze weggestuurd, ze zijn vertrokken. Oké, Achoni ziekenhuis is zo gebleven. Wat is ervan geworden? Mensen zijn gaan plunderen, mensen zijn bepaalde dingen gaan doen. Toch? Zijn gaan plunderen. Maar even dan mag je doorgaan. De eerste plunderaars waren een Hunistaanse artsen. Waren Hunistaanse artsen, brother? Hebben die mensen in hoe noem je die plaats weer? Waar die ziekenhuis was? Achoni? Achoni, no? Ja, toch? Ja, weet ik veel, maar die mensen hebben letterlijk gezien dat de huisartsen, snap je toch, van Hunistaanse afkomst, die man voor alle de apparatuur dat ik ken en wanneer.
Ik was niet daar, ik heb het niet gezien, maar we hebben het gehoord. Is wat we hier hebben gehoord. Wat jullie hebben gehoord? Kijkers, is wat wij horen hier. Wat wij hier te horen krijgen hier in de media, wat er allemaal gebeurt. Toch? Maar op basis daarvan doen we ook een uitspraak. Maar ja, en Luku Alade Sansa de man doet, de man plunder. Kijk bijvoorbeeld Bouterse, als je gaat de weg van de Oost-West-verbinding van Paramaribo naar Nikeri. Het was in de planning dat de wegstrekking vanuit Jenny, dus Jenny is waar Koppernamenbrug is toch? Van Jenny tot hier naar volledig gerehabiliteerd zou worden. En die zou 2 maal breder worden dan die al is. Deze regering is gekomen, ze hebben het contract opengebroken. En ze hebben die weg gewoon geherasfalteerd. Toch? Maar even smal gebleven. Maar wat is er gebeurd met het verschil van het geld? Want het is minder asfalt toch? En om het technisch te beoordelen. Het is toch minder asfalt, minder dit, minder dat. Wat is er gebeurd met dat geld? Ga kijken naar de weg van Nikeri. Middenstand polder. Ik heb het wel gehoord. Saapassi Geersi. Toch? Zo kunnen we verder gaan. Kijk maar naar de Van het Hogeruisstraat waarop het lijkt. Ja. Kijk maar naar de Willem-Campagnestraat. Zie je het jaar en dag. Regeringen komen, regeringen gaan. Niemand probeert het aan te pakken. Hadden ze de NDP in 2020 nog een kans gegeven, dan was dit alles wel zeker aangepakt. Maar nee, dezezelfde regering toch, heeft het volk toen beïnvloed, want ze hebben ook een dikke vinger in de pap. Heeft het volk toen hoe zeg je het? Beïnvloed. Met leugens, met weet ik veel, met fake news, met fake accounts, noem maar op. Toch om te komen zeggen dat ze het beter zouden doen. Chano zitten, Chano komen, weet ik veel wat nog meer. Maar vandaag de dag, kijk hier, zijn we zo laag gevallen dat we pakketten uit India moeten krijgen. Waarom heb je niet gezegd van, weet je, we krijgen pakketten uit India, is tijdelijk, let wel, tijdelijk. Toch, maar ik ga nu met de regering in overleg treden. We gaan tractoren uit India kopen. Want los van pakketten, India produceert toch goed tractoren. En India produceert toch ook genoeg equipment voor de agrarische sector, voor de landbouwsector. Waarom heb je niet gezegd van, luister India, ik wil dat je me helpt. Toch? Tijdelijk met pakketten. Maar laten we praten over de investeringen in mijn agrarische productie. Ik kan toch tractoren hebben gekocht op rekening, op lening, op afbetaling, noem maar op, financiering. Toch voor de landbouwsector. Had je desnoods die paddyboeren van Nikeri, toch? Zeg maar nog meer ondersteund om te gaan landbouwen, om te gaan investeren in de infrastructuur. Toen had je dat tenminste gedaan, maar nee. Je gaat bedelen, je gaat vragen om pakketten. Broeder. En het is deze regering, die het constant heeft over duurzaam beleid. Maar dat is geen duurzaam beleid. Dit is geen duurzaam beleid. Dit is echt tijdelijk, dit is echt niet verder nadenken dan jouw neus lang is. Ja toch? Je had bijvoorbeeld ook kunnen zeggen van, kijk naar die wegstrekking, Jenny, Koroen. Je had toch ook daar tenminste gelijk 2 om 2 bands gemaakt. Er wordt toch een snelweg, er wordt tenminste ook een A, desnoods een A1 of een A2. Like van in Holland, waar we A15 of A17, snap je toch? Had je dat gedaan, maar nee, dat is geen... Ik vraag me af, waar is onze visie? Je hebt het over, je praat over economische dingen, toch? Ja toch? Maar ik ga je dan zeggen, je ziet dan iets over het hoofd. Als ik het niet goed heb, ik kan takken. Ja. Deze mensen zijn aan de macht gekomen om te plunderen. Om te plunderen. Want deze mensen hebben een plan. En de mensen werken volgens een plan. En volgens mij een plan de man rond aan mijn afkaba. En wat is deze mensen een plan? Om alles in hun macht te hebben. En wat het economische betreft, ik zeg, Barada, weet je wie de economische macht in Suriname heeft? Dat is Baiwara. Daarom niet dat ik winst tot de regering komt. Toch? Stel er komt een nieuwe regering. De regering moet een werkverschaffing, noem maar op, economische dingen doen. Wie denk je dat aan tafel gaat komen zitten? Nangere mannen zien. Hetzelfde. Even brada, nu want ik gewoon de takkie. Maar het zijn dezezelfde bijwas die gaan komen zitten praten hoe het moet of hoe het niet moet. En als je dacht, nou, het is te duur, en dan dacht ik, bon, het is te duur, dan doen we niet mee. Ja, dan kan je niet verder gaan. Nee, maar economie in de man brada.
Ze hebben nou de economie in handen, die hebben een rechterlijke macht in handen, die hebben openbaar vervoer in handen, die hebben bijna alles aan de macht in handen, brada. Deze mannen zijn boevenbende, brada. Nou, maar Luko, het is wel, het weet wel zwaar. Ik vind kan man, want de man nou een boevenbende. Nee, maar dat zijn ze, brada. Ja, toch. Maar bepaalde smaakvoelen, de man familie legt uit, de man stelt teleur, de man nou investeert in de politiek, begrijp je toch? Dus ja. Daarmee geef je gelijk. Maar daarom denk ik toch, na plan voor de man. Een plan voor de man. Plan voor de man, brada. We moeten alles in handen hebben. En de man staat ook in de plan van de man. Liebe een blakke man, de op een 40 partij en waarin Pelukunono verkiezingscontact, bijna 50 blakke man partijen. Dat lukken de allemaal tutu 3 man. Allemaal wat een president. 50. Eerder hun staan op een morenpartij, dat zogenaamd Tjanneboom. Nee, die man op een partij moren. Pakai sarikba. Cara brada. Wat dan was dat even, brada sa. Dit is na broko bana, broko prisi, is niet dat? Hey, brada sa, hier zijn we weer Cultuur TV, speciaal voor jou. Maar waar het om gaat, Chan heeft zoveel beloofd. Maar beloof tot en met. Lig in de tunnel, alles zo zijn. Wat is echt gelukt onder leiding van Chan? Is dat zijn mijn actie dan? Omdat we weten allemaal dat logo. Ik weet wat gelukt is. Regeren nog wel los niet. True. Dat is niet makkelijk. Beta. Wat gelukt is. Wat is gelukt? Al die miljoenen, miljarden, billions of dollars. Niemand weet wat ze zijn. Amat takwas hani. Zij Chan tak tegen amat voor India hier no. Dus mooie warika je pakket voor jou. Maar tijdelijk, want toen je maar zijn gewoon ook beren, is weer. Maar hoe zit het morgen dan? Hoe zit het overmorgen? Dus even maar met jou een tractor of een vliegtuig voor vrij abrade, dus dan zo praten we besproeien. Ja toch? Dan weet je dat je dingen, je kan je eigen dingen planten voor Amerika nyamara. Ja, of ga je blijven vragen aan India. Hey, volgende week komen er weer pakketten volgende week. Of is het omdat verkiezingen komen? Dat net comfort in de man plan, brada. Oké, de man doet het best. Maar één ding zie ik wel nou gebeuren. Schoolbureau bouw. Dezezelfde man, of dezezelfde president, hij was toen minister van Justitie. En ja, hij had al een staatsing gegeven om een hoofdbureau van politie op te zetten. Ze waren ook al begonnen. Het is misgegaan. De man naar Kimbro. Nee, de man naar Kimbro direct. Het is misgegaan. Het heeft een aantal jaren daar gewoon gestaan. Er werd gebouwd, gestopt. Uiteindelijk zodat hij bij trainde. Uiteindelijk als hij hem aannemer zijn bouwasani, als hij hem aannemer dat hij kies opdracht voor naken broko. Toen lees hij maar kies money. Begrijp je? Nou, als hij man die zie, ik ga een start zijn voor hoofdbureau van politie. Weet je, kijk. Binnen 3 maanden, brada. Binnen 3 maanden. Dat kan toch niet, jongen? Ik weet niet waarover deze man het heeft. Als hij droomt of als hij wel zelfverzekerd is, maar we moeten wel alert blijven hè? Met fraude tijdens de verkiezingen. Omdat deze man is zo zelfverzekerd. De president is zo zelfverzekerd dat hij terugkomt, dat hij weer gaat winnen. Hè? En wat ik jammer vind is, ondanks, kijk, je bent mens. Je ziet gewoon dat het niet goed gaat in Suriname. Je ziet het gewoon. Wij horen het. Maar als je gewoon kijkt naar beelden op YouTube van de media en alles wat verschijnt, zie je gewoon dat Anego Boom schrijft. Maar je bent zelfverzekerd, je bent zo overtuigd dat je terugkomt. Maar je ziet dat volke bari. Maar je ziet dat volke bari. Maar om rekening, we zijn momenteel verdeeld hè. Het Surinaams volk, we zijn geen één meer. We zijn verdeeld. Dus een bepaald deel van volk bari hè. En ook dat speelt een bepaalde rol. Ja toch? We zijn echt verdeeld hè. Want
zeiden met Takasansi. Mina wan takik, maar na Blakaman klagen moro voeren. Omdat Blakaman de moro voeren. Ja toch? De Blakaman, sabi op lijn, sabi op connectie. Alla de man dat ama puru, bat op den post, ama pot soso, en igi mang sa gersen of mati of dit of dat. Dus, if you weet de man sabi op wanneer een of spam mi omo dape ama kayep mi. Als dat gewoon moeilijk, je begrijpt me toch? En het lijkt wel van al deze mannen, ze denken letterlijk en figuurlijk aan hunzelf. Maar dat kan vaarlijk zijn, joh. Money moest mekkie, ikke en de rest mag stikken. Je bent president, je hebt weet ik veel hoeveel volgauto's, dat mag. Dat mag. Als je vindt dat je onveilig voelt en je wilt je veiligheid verhogen, dat mag. Je bent president, snap je me? Maar waarom zou je je onveilig moeten voelen? Dat wil zeggen, je hebt toch veel op je kerfstok. Nee, maar Lukono Brada. Nee, maar Lukono Brada. Is het niet opvallend? Want ze net gewoon staan hier. Ja. Suma na de smare bar het meest na kondre. Na Blakaman. Na Blakaman. Maar Sanaman ik wente taki. Sanaman gwente taki. Weet je man. Ja, mensen, het is naar cultuur TV speciaal voor jou. Maar Sanaman taki. Blakaman lesi, Blakaman lo broko. Maar het is zo opvallend dat alle de Blakaman de kona strati konsuku disi of konsuku dati. Dat is maar die daar ook. Dat is wel, inderdaad. Dat is maar die daar ook. Dat is maar die roko, dan je kies de money. Hallo. Nou, zo Blakaman. Maar dat nou, dat kan niet staan in de roko, dat heb je toen naar Japanese jaren. De roko toen maar de op de mofo. Maar, Luko, kijk. Zo hey brada. Zo lang in de op de mofo. Je liet de Blakaman rigeri. Dat Blakaman barigeri, dat gaat voor iedereen. Die ne kies money naar no dat en wat. Het is wel, het kan wel. Blakaman is klaar, dit is idole. Blakaman lang bali ba kondre to ara. Blakaman lang bali ba kondre. Ano er staan in ang Japanese. No. True era. En Atori lastig hè, want kijk. Luko, ko abe over, mi abe een beetje voorbeeld over duurzaam beleid hè. Want deze regering, de president, de minister van Openbare Werken, de minister van Buitenlandse Zaken, de minister van Volksgezondheid, Financiën. Al die mannen hebben hun mond vol van duurzaam beleid, duurzaam beleid. Maar weten die mannen wel wat duurzaam beleid is? Duurzaam beleid is geen 5-jaren plan, is ook geen 10-jaren plan. Duurzaam beleid is minimaal een 30-jaren plan, minimaal. Ja toch? En die brug die er is gebouwd van 8 miljoen SRD is geen 30 jaar, is geen voorbeeld van een 30-jaren plan. Nee, maar herstelt ook. Maar herstelt ook. Duurzaam beleid. Weet je wat duurzaam beleid inhoudt? Duurzaam beleid wil zeggen, we gaan repareren, net hoe de Weidenbosbrug hebben. Ja toch? Duurzaam beleid wil zeggen, we hebben die brug al 25 jaar. Ja. 25 jaar duurzaam beleid zegt, we nemen een lening. We nemen een lening en we bouwen nog een brug, maar we bouwen een grotere. Die Weidenbosbrug is 1 baan gaan, 1 baan komen. Nu bouwen we een 6-baansbrug over de Suriname rivier. Met die ophaalbrug, ja toch? Ja. Plus het Surinaams volk gaat tol betalen. Dat is duurzaam beleid. En het tol, er wordt erop toegezien dat het volk ten goede komt, dat die brug onderhouden wordt. Onderhoudswerkzaamheden van, mocht het zijn dat er iets gedaan moet worden, er is geld genoeg daarvoor. Dat is duurzaam beleid. Duurzaam beleid is jezelf corrigeren. Van evalueren, waar is het misgegaan? Of wat het was toen goed? Want toen waren er niet zoveel auto's in Suriname. Nee. Dus de Weidenbosbrug had wel voldoende capaciteit. Begrijp je me? Maar nu niet meer. Dan had duurzaam beleid, als je duurzaam beleid voert, dan had je nog eentje gebouwd. Of dan had je tenminste een tunnel gemaakt. Dat is duurzaam beleid. Maar dit, een bruggetje bouwen, een markt daar bij de highway. Die markt van hout opgezet, weet ik veel hoeveel miljoen ook. Een markt, een houten, weet ik veel constructie. Dat is geen duurzaam beleid. Maar weet je wat, Bouterse heeft ook een mistake gemaakt. Net wat je zegt van dat duurzame beleid. Toen Bouterse aan de macht kwam via die staatsgreep, de belangrijke vindt dat het was die staatsgreep. Dat zijn we aan het raconeren, dat we niet voor staatsgreep.
Bouwers moesten minstens 15, 20, 25 jaar lang hebben aangehouden. Want toen Bouwers aan de macht kwam, brada, je wist niet van waar ze kwamen. Het soort oorlog de bek moppe kon. Den kantoren we want tek desma. En de allemaal bij roken, maar de best daar also. En dat was het begin van de revolutie. Ja toch, dat was zo. Ja, toch. Allemaal bij elkaar roken, want basta. Brada, je roken toch? Ja, want let jij je pensionisme toch? Perens Madeira. Allemaal de tover. Duurzaam beleid. Alpha 82. Abem horen. Alpha 82. Maar Lucien toen zo snel. Dat is duurzaam beleid. Alpha 82. Lucien toen zo snel. Als je met een bevolking zit, meer dan 75% is laag opgeleid. Hoe verder? En dan klagen we wanneer er mensen uit het buitenland komen die willen investeren, die ook jullie arbeidsplekken willen innemen. Ja, maar als regering, wat doe je? Stel financieringsvoorwaarden voor onze studenten daar in Suriname. Van, er zijn genoeg mensen die zijn geslaagd van de middelbare school die verder willen studeren. Wat heb je te bieden? Wat heb je te bieden voor ze? Stel openbaar vervoer ter beschikking. Begrijp je me? Dat zijn allemaal vormen van duurzaam beleid, maar niets daarvan. Diezelfde minister van Openbare Werken had gezegd, openbaar vervoer gaat gratis zijn voor elke student. Elke jeugdige of weet ik veel wie dan ook gaat, zolang je bent geslaagd, krijg je een perceel. Vandaag de dag dezezelfde mannen zitten onderling te vechten om diezelfde percelen die ze zouden uitdelen aan kinderen die geslaagd zijn van de middelbare school. Ja. Ja toch? Nu komen ze met een ander leugen. Een ander leugen, en weet je, iets van royalty pas. Dat je royalties gaat krijgen uit blok 58. Mensen, blok 58 is al lang gezet als onderpand voor een of ander lening. Als jullie dat niet weten. Het is verschenen in de media. Gaan jullie onderzoek doen. Onderzoeksjournalisten, gaan jullie onderzoek doen. Onze economen daar, gaan jullie onderzoek doen. Men komt met een of ander royalty pas om jullie weer voor de gek te houden. Hoe duurzaam is een royalty pas? Waarom zeg je niet van, ik ga dat geld investeren, ik wil meer hospitals bouwen. Ik wil ervoor zorgen dat er meer arbeidsplaatsen vrijkomen. Begrijp je me? Maar dat wordt niet gedaan. Alles wat we doen is kijken, je geeft de start zijn voor de bouw van een politiebureau voor de tweede keer in je leven, schaam je alvast niet. En je gaat helemaal terug in de tijd van 80 dat alles binnen een fractie van een seconde afgebouwd, afgebrand is, weet ik veel wat. En kijk hoe lang het duurt om het op te zetten. Begrijp je me? Je gaat elke keer weer terug in 80, weet ik veel wat. Maar wat doe jij als president? Je bent minister geweest van politie en veiligheid. Hoe veilig ben je nu in Suriname? Hoe veilig? Hij heeft 150 auto's gekocht. Hij heeft 150 auto's gekocht, dan wat? Die allemaal bijna weer verkocht zijn. Je hebt 150 auto's gekocht. Dan wat? Ook al had je 2000 wagens gekocht, dat is niet genoeg. Begin te investeren in jouw manschappen. Als je videofilmpjes voorbij ziet gaan op Facebook tegenwoordig, hoe onze politieambtenaren tekeer gaan met burgers. Vraag je jezelf af van, is dat het wel? Hebben ze dat wel geleerd op de opleiding? Is dat het? Begrijp je me? Is dat het? Als je ziet wat er allemaal gebeurt, bijvoorbeeld je koopt 150 wagens. Van die 150 wagens stel je 50 ter beschikking van de president alleen. Je houdt wie voor de gek. Je koopt 150 wagens, maar je kan ze niet tanken. Je kan niet op tijd brandstof voor die wagens kopen, zodat ze operationeel zijn. Die wagens zijn al doorverkocht. Het is gewoon triest. Iedereen per midden toch? Dat is tak de sandisi. Dat de man loopt zo de motak, ja, het zijn stoorzenders, weet ik veel wat, bla bla bla, satellietzender. Dat is weer een ander geval weer. Een ander geval. Ja. Die wat er ook gebeurt, wat de regering ook verkeerd doet, deze man verdedigt de regering gewoon. Is op zijn die satellietzenders, de man etaki. De man etaki. Trasta choka de man etaki. Maar de satellietzender etaki en de next hoording, zomaar hoording. De man etaki. Ja, in Nederland die bij Peter en de Vries, maar met taki. Maar luister nou. We kunnen kira maar wel. Maar jaren. Maar je kan brengen. Oh, fit de satellietzender. Oppones maar ai. En tegen oppones maar ai. Sma one. Het mooie ervan is,
Dan maar hebben over satelliet-zenders. Maar zomaar dat is man die attack naar de satelliet-zenders. Het zijn de doorsnee mensen. De man die moest contact met de satelliet-zenders. Per en der. Dat zijn de mensen toch die in de regeringsmacht zitten toch? Hoe vaak houdt de regering een persconferentie? Hoe vaak houdt de regering een persconferentie? Dan maar moest beschuldigen de regering doen voor de mannenstratie. Kan kies onderhoud takeren naar dat EFSA. En tegen de mannenstratie zogenaamd attack zijn naar de regering. Dat is helemaal beschuldigd met het jongen. En de man want die pers voor Nederland gaat rappen. De pers begint dat die ziet dat die de mijn baby. Maar dat satelliet-zender, de mijn oporders maar ai, de mijn tax, ze laten het volk praten. Precies. En de man want dat hij moet monddood zijn. Je moet monddood zijn. Tegen kon poepen in die broek. Maar weet je wat die theorie is? Men zegt een regering die niet kan tegen kritiek, tegen meningen van burgers is een zwakke regering. En deze regering is inderdaad een zwakke regering. Neem het aan. Dezezelfde president. Hij was pas president. Ik zie die man nog zo staan. Hè. Hij was toen pas president. Hè. Dat man weer das nangajas. Dat man weer een kogelvrij vest. Hij heeft te hoog gegrepen. Maar weer alleen kogelvrij vest. We hebben geen geld. Al onze bronnen. Staatsolie is verpand. Dit is verpand. Grasalco verpand. Alles weet ik veel wat verpand. Maar staatsolie geeft jou zoveel, draagt zoveel miljoenen af. Weet ik veel wat. Vandaag de dag is er een directeur van staatsolie daar die een politiek agenda heeft. Ja, een politiek agenda. Want wat doe je als directeur op een politieke vergadering van een politieke partij? Ja toch? Hoe transparant ben je? Hoe erg kan je niet zijn als president dat je de statuten laat veranderen? Toch? Om jouw vrouw zitting te laten nemen als RVC-lid bij een bedrijf, bij een parastataal bedrijf. Maar die hoge meneer van de staatsolie, je weet toch wie dat is? Het is een zogenaamde sluwe intellectuele jaggisser. Er zijn mensen die als het ware door Bouterse, doordat hij die kennis niet had. Hij zegt, ja, maar kennis, doe het maar. Doe het maar. Er zijn mensen gewoon. En dan zou mij doen. Hoe zou mij doen? Begrijp je me? Je hebt een minister van onderwijs die daar zegt hij is professor. Weet je wel wat een professor is? Minister, een professor is een universiteitsdocent, is hoofddocent op de universiteit. Dat is een professor. Professor is geen titel. Professor zijn is een beroep. Ja, professor ben je hele leven lang, maar je moet je blijven updaten. En een professor doet geen uitspraak op basis van etniciteit, kleur of ras. Dan weet u dat ook. Maar ja, het is een probleem als je ook op de Anton de Kom Universiteit professor bent geworden. Ja. Dan wanneer je ergens op Harvard of op de Erasmus of op de UvA. Ja, toch is wat anders, toch, of op Cambridge. Maar ja, ik zeg het ook, ik zeg het zoals het is. Tuurlijk, het zijn feiten. En Surinamers, we houden niet ervan wanneer we de feiten aanhalen. Sorry. Ja toch, we zijn kleingeestig in de meeste gevallen, we houden er niet van. Ja, loko, de man daar Holland, de man Taki, de man... Ja, maar het is een feit. Het is een feit dat de koe meer schijnt dan een geit. Loko nou. Siongas koutu jaso toch? Dat je wakamitas koutu. De examen dat ik ben verdwaald. Kunt u me de weg wijs maken? Soort zorg, soort behandeling je kiest van man. Ja toch? Go naar een strand school, is je een pro agipsa. Ja, maar dat bro, milassie. Maar ja, het zijn van, het zijn... Dat is wel actie. Dat is wel actie. Ik zie me vertellen toen je toen kwam op in hem. Mijn ding. Moreel verval. Sana brokobana was ja, was sweet. Wanneer wat tien staan jazzen, is aber uitspraak sa. Heb ik maar in DNA versterna doet ook. De tweede of de derde man van de VHP, meneer Joggi. Laatste uitspraak samen doen. Zo
Sama aan doen. In verband met als nieuwjaar toch, en in als nieuwjaar na het jaar van de slang. Toen era toch dat? Rat. Oh, paasratten. Oh ja, kijk, look hoe het is voorgekomen hè, dat bij de vorige regering, nee, bij de vorige verkiezingscampagne, ze hebben NDP'ers paasratten genoemd. Let wel, meneer tak gino een politieke partij, maar met tak van Sande. De elkaar de man politieke, de elkaar de man paarse ratten, paarse weet ik veel, paarse virus, paarse vlooien, paarse weet ik veel. Maar if you want een bombie olifant long, lus wap chimois ja olifant. Je ziet van een olifant te broeien en paniek. Begrijp je me? Want ik ga je eerlijk zeggen hoor. Als dit gaat om een olifantenpartij, dan wil ik die kracht van de olifant niet meemaken. Want deze kracht die we ervaren van die olifant is een negatieve kracht die alles vernietigt. Nee, maar Koren schreef naar uitspraak voor Joggi, want dit kan niet, brada. Dit kan niet. Het is niet de eerste, niet de tweede, niet de derde, maar herhaaldelijk. Snap je toch? En zijn wrak niet. De man in het DNA. Ze zitten erna, ze luisteren erna, de pieren kappa. Snap je toch? Dan laten de drinken koffie naar een man. In een koffieruimte. Ik bedoel, je kost me naar een miras, one lazy. In de gia kans van tweede lazy. Dat nou, want dat ik me niet aan jou. Maar dat aan jou in een zaal. Maar daar buiten, mina en dan, ik tak morgen. Want dan one lazy doen, en dan tweede, want dat ik ben nieuw ati. Want je begint maar voor je, dat alles aan zijn, maar bij je tongen. Maar bij je ati. En een man kost, brada. Samang nap ko sa man taka sneki slang voor de sneki. Moest ruim de paasratten op. Brada, nou zijn de bezig jongen. Die zijn een politiek morare brada. Die zijn een rassen. En kan er nou aan mijn dag uit. Maar ik was er allemaal in het parlement. Ik was er allemaal morgen valse in het parlement. Dat toen we ook op het parlement. Brada, ik ben een sapsuma jaren. Tegen in het parlement dan sapsuma jou. Dan ben ik taxi een voorzitter. Dan dat betekent morgen vallen staan. Alles aan samen botaki. Want de minister-president zei voor uw partij, u moet dat jongen, mina maar pas rat, is dat tot rat na één. En dan bilang wat bigi chimbaraya tak, en dan morgen bigi olifant rat, ini siapa bere bigi lek fare kan, dan sama wasabi, sa voorzitter bo piki mi. Want in een geval is me volgens mij voorzitter na pika maar op na suma bede waarnemers voorzitter. Nou, maar pika maar niks. Amai gentori, amai opera, amai gue. Hey brada, blaga mas don't drape, blaga vrouws don't drape. Allemaal op een goalie bij je fucking zaal geden maar met de one participeren. Maar dan mag abab nou op een gue. Dan een coalitie toch, want dan stemmen ja, nee, de man mag stemmen nee, zo ja, want Abbas voor den een biggie burger leg den bij het akeren we doen samen wani. Maar we kunnen het hè. Afrader, maar kan het hè? Maar dat paarse rat, even maar met dat gele rat, dat breus wel gorigeri. Nou kijk, luister. Dat verstaan, breus een verschil tussen paarse en gele. Nou, look, kijk, look Atorina. Pref we fetus, we feitus refi hè. Politieke partijen onderling hè. Als politieke partij, ik zie maar één politieke partij tot nu toe. Eerlijk, dat is de NDP. Zij komen en zij geven ook aan van kijk. Er zijn fouten gemaakt, maar waar er gewerkt wordt, worden er fouten gemaakt. Ja toch? Maar bij deze regering wordt er niet gewerkt, maar er worden zoveel fouten gemaakt. En de NDP is de enige partij die ook komt en uitlegt en zegt van kijk, we hebben dit als visie, dit als plan, dit. De ABOP, kan de ABOP jou wat vertellen nu? Als we een VP hebben en de VP zegt van, hij is nooit van iets op de hoogte, hij weet het niet. Hij is niet, ik wist het niet, ik weet het niet. Mina kauteren met hori. Begrijp je me? Ja toch? Dan, die man komt huis aan huis. Wat gaat hij vertellen aan het volk? Mensen snappen jullie wel. Kijkers snappen jullie wel. Of het Surinaams volk. Begrijpen jullie het wel? Dat als jullie nu een keuze maken. Dat het niet voor jou alleen is. Maar voor ook jouw kinderen en jouw kindskinderen. Want 5 jaar opgeschiept zitten met de regering die het land 30 jaar terugbrengt in de tijd. Is niet easy. Is niet easy om het land terug op te bouwen. Geloof me. Dan praten we over het monetair beleid, over het fiscaal beleid. Maar wacht. Want
Die eet dat was voor Brunswijk. Want ik hoef niet dat ik afval, want dus maar lop Brunswijk. Want ik dacht, je want veel van man die kan een peppy mee brengen. Ama hora man in futu. Ama dat ik van maas moet ik kan keren. Hey, ama tak want dus aan met je want dus maar lop Brunswijk. Ja, dan moet je aan het wachten dat je. Dus maar die heb je batak de lop Brunswijk. Dus maar dan lop Brunswijk verrader. Ja, maar kijk, Luku. Wanneer de tijd daar het verrader. Luku. Hij gaat van de koolkermis thuis komen. Tegenwoordig, de mij leren hoe dat ons stem etnisch. Ik zou zeggen, stem niet etnisch. Stem op een partij. Die stem maakt een goede evaluatie. Van, hey, stem ik voor A? Wat heeft A gedaan toen ze in de regering zaten? Stem ik voor B? Wat heeft B gedaan? Stem ik voor C? Snap je toch? Kijk, nieuwe partijen kunnen sowieso niets voor je doen. Geloof me, nieuwe partijen is alleen maar amateurswerk. Niet wanneer iemand professor is, wanneer iemand titel heeft, wanneer iemand mooie praatjes heeft. Want draaien kon er nog easy. Dat geef ik toe. Chan kan verteren. Draaien kon er nog easy. Boutas besap ook toe dat draaien kon er nog easy. Ja toch? Finesap ook toe dat draaien kon er nog easy. Brada, maar wat Boutas overkomen, mijn kotima voor mijn team, brada, maar wat Boutas is overkomen, was het geloof, zeg je toch? Want allemaal biggie NPS. Want mijn VHP is een politieke partij. Die allemaal een biggie tak jaren nog, hoor ook samen naar mij. En ik denk, zij dat met allemaal aan het doen. Allemaal dat man steken heel netwerk in het kondre. Denk dat man aan. Ja, maar... Want allemaal ben doet deal. Hier toch, alle man die bij ook samen naar man. Er ook samen naar VHP. Ja, maar Luko, kijk. Je kan nergens naartoe. Maar ik dacht, die leuk ik ben onder het tafel die weet. No, nee, maar het deal dat economische deal van Timber zit dat je aan een politieke partij is, man. Nee. Maar money man. dat moet ik met tijden, maar ook toe toch. If you wanna Conre go vooruit, Conre moest bouwen, toch? De jongeren zoeken het hoger op de maatschappelijke ladder. De wansa ego als koro, ja toch? Zij die naar school gaan, die de kans hebben om naar school te gaan, zet je in, doe je uiterste best. Want als jij jouw kansen niet benut, anderen gaan het wel benutten voor jou. En geloof me, als dingen draaien, als dingen kinken. Want if Mino moest er een president, moet ik eerlijk zeggen, Mino ik besluit op basis van etniciteit. Mi luku kader, mi luku kennis. Dat if Amandis dit jaar, Amans Abba ede voor doen een bepaalde sani, dan moet ik Yukon. Begrijp je me? Mino luku ongeacht je huidskleur, ras, wat weet ik veel wat nog meer. En zo toevallig, als deze regering al mogelijk etnisch bezig is, ja toch? En de man de etnisch en Usaba oprichting van partij waarvoor die H ook staat, als je het begrijpt. De man ook kiezen eerder de egisma. Ja toch? Je begrijpt het toch? De man kiezen eerder de egisma. En zo toevallig, if you like andere bevolkingsgroep is snap nou een kantie. Maar if you de geïnteresseerd in Potnangra, doe een lotra trasani, zou je toch zoeken het hoger op, want andere bevolkingsgroepen zoeken het echt wel hoger op. Take me. Iedereen is langer me toch? If me tak van bijvoorbeeld taka henu staan in brada bijvoorbeeld. Amanat grandpa bijvoorbeeld naf bij dit datra. Maar toch, mij zorgen dat alle de man tron datra. Brada, ik ben half met je daarmee eens. Maar als wij allemaal op die manier zouden denken. Allemaal. Ja. En ik bedoel allemaal, dan mag ik morgen varen. Ja toch. Want dan begrijp je wat ik bedoel. Ja toch. Snap je toch? Er moet een balans zijn. Juist. Snap je toch? Balans zijn. Snap je toch? Want dit mag gewoon brada. Brada, uno de moro, maar dan moet karaman zijn. Omdat hij, amana enigste man, look hoe lang als er bij bedrijfspolitiek ba. Enigste man die komt zien dat jongen. Ik wil ook naar alles man is er man. True. Samen bij lopen. Hele bevolking. En waar je ook bent, Yunasrana man. Ja toch, Yunasrana man. Snap je toch? Maar de man aan elkaar kunnen zeggen. Dat maakt de mij niet maar kwalijk. En dat is min of dit heb ik voorzien werkelijk. Je naam is Mati, je sabi gevaarlijk boom. Je hebt ede je dwaar ook, maar je vervoer me. Maar dan met Sarane.
Maar tegen de trauma dat ik liep de man. Dan denk ik met de jongen die kon je naar partij nog toe. Ik moest je wel een nieuwe kaboom. Nog dat ik een wan is die brengt dat aan dat ik ba. Dat is nog je boka partij van binnenuit. Dat kan man het fufuru. Ja toch. Dat bouwt dan hebben we tegen man. En de man die bij voeren, ze bij de keren man. En de bij wa. Nou, look. Want de man alles zet alle equipment kan de man op in de ano. True, dat true. Maar de man op in de ano. Het kan wel veel beter met Suriname. Ja. Maar zei die SLM niet leuk? Dat is nou een vraag van jongens Sabi. Mijn jaar die SLM. Dat de man wat ik SLM over toe. Mijn jaar die SLM heeft bestaan. Look hoe moet tak vast aan de. Dat was aan dat de man fufuru. Broko SLM. Moet tak vast aan de. Moet tak mi otaki fa asande. Mi guas corona tusma sabe de ma ouders beroko na SLM. Saning zomervakantie. Meivakantie, de mij vrij gratis. If SLM heb 500 man aan personeel. Toch? 500 man aan personeel. Alle 500 man, her familie is vrij gratis. Zo'n vliegmaatschappij, nooit normaal draai. En toen, SLM kies subsidie, hè? Nog vergeet dat bij de wantratting. SLM kies subsidie. Ja toch? Alle man is vrij gratis. Tidedi en moet tak vast aan het tidedi. Ja toch? Tidedi en dan blakka man broko SLM. En dan abaywa er. Blakka man broko SLM. Vaso? Omdat de man dat make misbruik voor bepaalde zaken. De man make misbruik. Want de man bij de dictoro. De man bij de. Baywa no bij dape. Baywa no bij dape. Nou dat ben de baywa wat ik aan over. En dan tak je dat make dem baywa wat ik aan over. Want wie is zeker dat luku abaywa. Abaywa, amo setem chin crooked sani, maar amo pompo money go in a system want am fama septaka maka make 2 million of 10 million if ama pot 1 million. Amo pot 1 million. Maar een andere zijde, een andere bevolkingsgroep, die man nou investeren, die man vrij gratis, die man vrij kon, die man een weekendje. Ja. Mo gion tori. Dus de man kan take me kwalijk keren. Pistendi, mi ben gewoon man na score. Maar luku, ya luku, isabi to. Sakatori ka ma mi ben gewoon man na score. Enough kare met. If me wani met tara man e go. If me ama sabi, dan de mas na Judas im tak fasande. En je hebt radar. De mas na verrader. Ja toch, mo go in a nengre. Tuurlijk, Isabi, daar mama ik was scoren. Alla vakantie de boy take plane, de boy go heel gezin, woep, want vaderbond beroko na SLM. Ja. Woep. Je begrijpt me toch? No vader dan een pensioen. Volgens mij zie je dat pago aan pensioen, nooit meer aan go on plane, nooit aan buy een ticket naar een eigen money, nooit meer naar zo'n sponsor ticket. Je begrijpt het Tori toch? Dat is zo je capaciteit. Van capaciteit voor. Dus alle de mensen make misbruik voor de zandis. Na mensen hebben capaciteit voor mijn tak van weet je. Dit keer betaal ik wel zelf voor mijn ticket. Nee. De man misbruik. De man make misbruik. En tegen de man make misbruik. Dan vind ik het terecht. Als je zegt dat je vader 30 jaar bij de SLM heeft gewerkt. En zijn pensioen nu niet gegarandeerd is. Wel, is eerlijk toch? Al die jaren heb je gratis zitten vliegen, het hele gezin. Soms ga je maar vrijdag, je gaat vrijdag naar Curaçao, je komt zondagochtend of maandagochtend heel vroeg terug. Heb je tijd gekend? Je hebt je tijd gekend, dus ja, je pensioen. Als je pensioen nu niet gegarandeerd is, sorry, jammer. Maar mis op dit ding. En ten met tak van deze aan is zo man al op zo. Maar, de man maakt misbruik, tidedi, de man maar pijn niet is, die een ticket voor je. Dat want if you be pompu, im kon contra, if you kon contra me im kon boom im tranga, dat geef ik wel toe. If you kan me im kon boom im contranga, contra me de soor mi tak luister nou, die mi ma of mi pa of suma beroko dape ete, mi be free, maar no des maf mi no dape moro en ta no me free, consor mi. Tak saya tak dape bed is een leugen, je zit dingen te verzinnen. De man be abamoni, de man be make misbruik.
Maar zo, ik ben gewoon een spookambtenaar toe. Ik kan daar gewoon ruimte op. Ja, maar dat was algemeen bekend op alle ministerie. Op alle ministerie. Dat is niet iets van Het is deze iets regering, van deze regering. is iets van altijd. Maar Altijd. naar de parastataal bedrijf, SLM. Nee, maar Chimbara, Saraman is doen, Saraman presteert soort de Saraman. Alles Saraman in een kondre. Dat die kon dat de man kon puru. Oké, overtollig. Dan maar puru zo blakke man. Zo blakke man. En dat is een racistisch beleid, brada. Dat is wel racistisch, ja. Alle regering bekomt bij puru man, voor de eigen man. Maar de man kon de puru bepaalde man. Pota also de Spiderman, dan laat je tak de man roko, je tapt de man money baka. Maar aan de roko zo, bouwt de roko zo. Systematisch de man roko zo, en dat is niet goed. Maar dat is voor SLM dat Chibral zit aquí. Maar mijn sabaten dat mine me man vrij. Maar bij students maar die bij de kon en bij student bigi black man des don dat petak. Dan na directeur de regulator. Maar black man tegen man doen sani. En je negi zijn zeggen voor de afstel zien door sani dat is leuk. Je weet dat niet toch? We tak van deze handen. Het zijn feiten. Dat zijn feiten. Het zijn allemaal feiten. Hey, SLM. De man maakt misbruik. De man maakt misbruik dat. Maar ik weet je tak wat tot idee, hè? Ik dacht wel, maar non loop van je tak, de waarheid moet gezegd worden. Natuurlijk moet gezegd worden. Onafkanning. Ik denk dat jongen, het had veel beter kunnen zijn met Suriname. Ik ben afgesmasa best doen dat jongen, nee. Mes don ja bouwen kondre op, money moest kooi na kondre, dus ik bij. Machine vrij na tapu watra. Om onderhoud, money moest kooi zijn. Ja, brother. Dat is een opvatting. Ja, brother. Even kies zo'n 1000 golo in beheer. Ik mag voor 100 golo. Maar ik ga voor 999 van 1000 golo. En ook kan hij ook, maar overal ter wereld corruptie daar. Overal ter wereld, amas dan skia patu, amas voor op tisani. Dan voor mij dat brak, maar of ze nou dan voor apply dat te play. Maar luko, ik go na het principiële ook, hè, dat phishing hè. Dat luko. About de one mooi saniera if alle regering sa ekong en go een battle na de schrijf van wie heeft het meeste gedaan. Ja toch? Ja. Sommige ja toch? Maar luko, lenen is geen slecht ding hè. Want alvast van de mij tegen ja, de man lenen is geen slecht ding. Maar de manier hoe het geld, de wijze waarop je met het geld omgaat, waarin ga je het investeren, dat nou een verantwoord toe. Want we zien alleen, ik alleen niet. Ja, ik alleen niet. Maar tegen Leni voor de duurzame projecten. Nog bouw udu broodje, nanga pakket tori, nanga de standaard. Maar 6 jaar en dag weet ik wel aan de Suriname is een importland. Wat is er nou trouwens een exportland? Nee, brada. Dan zat je bruis kan tak hier. Suriname was ook een exportland. Nee, we tak. Suriname is een importland. Ja, nu. Suriname is een importland. Maar niet altijd. Brada. Voorzien. Waar onze eigen tandpasta, Castella, Ube Abu Egypt. Maar boy, dat dan bouw producten te top. Ja toch. Maar fabrieken, bij de fabrieken, suikerfabrieken. Mismanagement. Ja, maar koolhydraten den sanati. Maar wat landbouw betreft, alesi, bana. Ja toch. Dat is aan binnen maar bij produceren nu. Ube ab money, toch? Want money bij kunnen voor de lang. Ja, natuurlijk. Dat zei de. Hoe doet dat maar? Maar Luko, maar luister, onze leiders, Luko, Arki, onze leiders stimuleren onze lokale productie niet. Nee, Chibra. Arki moet allemaal takiara. Of onze huidige leiders. Nee, de huidige leiders naar de leiders. Ja. Dan ben ik uit op. Je wil dus, iedereen sluit zijn ogen daarvoor. Maar en de PS-regie moest beginnen via peers, niet letterlijk op een trobi, maar met de feiten. Een plan voor de man. Het is een werking om alles in handen te hebben, want ik moest allemaal takken. Doordat Suriname niet produceert voor Sengat door zee voor kies money more, zijn er mij doen. Maar importeert toch? Ja toch. En in zomaar anu alle de importeert beginnen dat dit. Precies. In de ma anu. Sama tak mine importeert idee.
Alleen niks maar Japanese school in de schijf. Alasma. Alasma. En dat beneden me aan. Import. Maar kijk, die En hij beheerst man. luister en Dat die maar valita man. Baca niet. Boita valita bij zijn maar abba valita dat. kijk naar ons banksysteem. Ik maar valita. Kijk maar naar het Surinaams banksysteem. Kijk maar. Onze banken. Kijk, weet je, Luco, in Suriname gebeurt alles omgekeerd. Normaal is het de overheid die een bepaalde richting bepaalt van hey, kijk, we gaan als land, we gaan die richting op. In Suriname gebeurt het omgekeerd. Ik had hier niet aan brada. Strati e bepaal, zeepsa. Voor Cambio kan bepalen koers. Voor Cambio kan bepalen koers. Fa you like regering ook go in conclave of je overleg nanga want to strati man toch dat de ma ook ote you sana de ma eis. No, asana nego zo. Je begrijpt me toch? Jullie regering moest zeggen van hey, dit is onze visie, deze richting willen we op, dit gaan we proberen te doen. Zij aan zij, schouder aan schouder, met ons allen wogo. Maar in Suriname gebeurt het omgekeerd. Maar sana, ik kon naar de valuta. Want in bereken luku. In San Guadoro zei voor mij is valuta voor je. Ja toch? En van de man, abba valuta. Nee, maar bij. De mij bij valuta. Dat mij zeggen. Nee, maar bij. Je had het over economie. Tak over economie era. Vader man het educeren naar de money. De regering geeft ze, de regering stelt genoeg valuta ter beschikking. Oké dan. De regering stelt genoeg. En dat is ook een oplichting van het volk. Ter beschikking. De regering stelt genoeg valuta ter beschikking. En ook daar gaat men selectief te werk. Oké. Ook daar, want als je geen grote importeur bent, dan kom je niet in aanmerking. Toch, de importeur, ik kom makkelijk in aanmerking. Want mij op man, zei tegen mij, dat ja, bet, mij wil gewoon naar bang, met ik want 200.000. Maar je zou ook op voor €3.000 bij de bank, toch? Ja, we hebben niet. Probeert u maar volgende week, u heeft al genoeg opgenomen. Maar wat tramai kon aan mij tegen gewoon toebarkie doen zo gewoon. Maar dat zou ik me toch echt willen afvragen. Zomaar naar de manati. Want in een tijd dat je gewoon naar een bank is gewoon dan je de geleerd naar bank is op you, je doet straks naar een bank, dan kan gewoon de actiebank is ook. Bank moet sabi. Bank moet sabi. Bank moet maar. En je moet het deel zo bank dat gewoon inkomsten de, maar dat per de inkomsten via het mobile. Broer, als dat nou moeilijk als Ranang. Als dat nou moeilijk, Ranang heeft ik kon een bedrijfstempel. Una mag tak de sanat in mek want to document, want to bedrijfstempel, bam bam bam, ik go in bangi. Je pura maar niet zo. Je begrijpt me, er wordt gewoon niet verder onderzocht van hey, hoe of wat, hoe, weet je. Laat wat tak van de sande. Er was en dezezelfde regering, volgens mij, niemand aan heeft in een nieuwsurfing deal of zang. Après per nieuwsurfing schrijven naar adres, de maar regel wan bus jari. Wan kantoor schrijven naar dakje. Ja. Begrijp je toch? En van man teka sem KKF uittreksel dat. Die man gaat gewoon naar de bank, die man opent een zakelijke rekening, ga maar verder. Het zijn dingen die gebeuren. Het zijn geen dingen die gebeuren. Het is gewoon zo. Ja, maar daar kan de kleine man niet aan tippen toch? Want dat bedoel ik, je moet bekend zijn. Ja, tuurlijk. Ik van maar bellen, maar tak ja, me bel mevrouw A. Mevrouw A, tak meneer B, komt u maar zitten. Het wordt geregeld. Ja. Komt u 2 pasfoto's, weet ik veel wat, deze stukken. En maar gewoon accountant met een valse inkomen staat op gamma. Kijk. Het zijn dingen die gebeuren. Die systemen in Suriname zijn achterhaald. Dat je nog moet gaan naar CBB, dat een vrouw schrijft een kwitantie uit met de hand. Het zijn geen dingen die van deze tijd. En zolang het geen geautomatiseerd systeem is, kunnen we niet praten over een waterdicht systeem. Want het systeem is achterhaald. Je begrijpt me? Ja. Dus als je altijd net names en faces en als je kiest een afkeer, tegen bepaalde zijn Israël, je kiest een afkeer. Omdat nog een controleur. Juist. Een controleur. Juist. Tuurlijk en dat is niet. En dat is gewoon het samenstakje in de digitale wereld. Brada. Maar achterhaal jaren. Tuurlijk. Dat is ook een pak maar voor. Ai.
If me wan lees me bij na me bekijken me bij dat Sranang da wa bij de rechtbank da ons doen legalisatie nou. Pim go legaliseren toch naar rechtbank in Sranang. Ja, ons doen. Maar kan inzien gewoon proep. Misschien knik gewoon die abbeveiliger. Dus abbeveiliger guardoro zie dat mis doen zo toch? Ai, dan knik gewoon maar kan inzien abbeveiliger. Ai, herre maar wat ik zeg gewoon guafesi go ai. Is het zo erg? Ja, dat is erg. Begrijp je me? En usa ego man ten vroeg, want de eens bananga systeem, maar je maar ontwijk, maar binnen systeem. Je hebt geen keus. Dus je go je tekit en je doet moeite voor godoro. Dat die conditie waar man kon gewoon aan knik. En ik vind het jammer, maar elke keer naar een bepaalde soort type beveiliger, naar de poti blakka boy. Ja. Isabi toch zijn moeilijk, je laat je omkopen door. Ai mi saba, niet eens naar money. Ai mi saba maar sina mi mana. Maar brada, wat je daar zegt. Volgens mij hier beveiligingsraad. Dat is zo belangrijk mij beveiligen. Nee, kom. Die staan in een maar dat is een opristak. De beveiligingsambtenaar. Nee, zie dat maar wel. Maar in zie dat maar lekker van je zie. De man de brada. Look nou. Bij de man tak de man krenten in de pap. Ja, maar echt dat je dit tak. Nee, look bijvoorbeeld. Je gaat naar de bank. Je pakt een nummer bij de bank. Volgens mij, je gaat 9 uur 's morgens naar de bank. Of voor openingstijd zelf. Pas sluitingstijd ga je uit de bank. Maar op mijn man kon gewoon beveiliger in Longo. Dat moet ophouden, man. Het moet ophouden. En zolang er names en faces staan in Tango door in Sranang. En nog kon onthouding, zolang er names en faces staan in Tango door in Sranang, komt het nooit meer goed met Suriname. Want dat geeft aan dat wij als natie, we zijn geen natie, we zijn blijven vaststeken. We zijn blijven steken in de tijd. Je zou je toch dat, voor man kon dat je kon, sumana you, mina bed, you na bed, bed, ai, kon na bed, dat moest je dappen, moest je snap wakti, moest je mopota saramaka kon, of kompe, of sang, moest wakti. Omdat moest je nou op money, moest je nou op recht op een afkati, want heb een afkati, om een bepaalde afkati, je ziet dat mij tak dat de mij heb sociale zijn, maar te bige heb de man, geen probleem, de mij bige te tak na zo'n money in bige stort. No so, als man nou leest dat story voor jou, dan gaat het het zijn dingen die gezegd moeten worden. Zolang een heleboel zaken niet toegankelijk zijn voor elke laag van de bevolking, kunnen we niet zeggen dat Suriname vooruit zal komen. Je begrijpt me toch? Asaan dat dete, want asaan dat wel dete. Asaan dat dete, ja. Asaan dat dete. Dan tegen een vakantie erachter. Ik ben eigenlijk, ik wil er niet even rustig. Hoor je schrijf rustig. Want dat zo. In kom maar. Ja toch? Hoor je schrijf rustig. Tuurlijk. Je snapt nou, je go bij vaste lasten. Je snapt nou een bali per impai bijvoorbeeld die energie of die water. Je begrijpt me toch? Dat ik go. A rij lang zodanig. Gooi je zo een beveiliger te kwam aan wat aan. Even mevrouw. Papieren chago. Zo erg. En zolang de standaard heeft zat op in Sranang, dan kon er nooit nog go vooruit. Misschien wel lezen we aan dat is door in een plane met wassen dan. Dan zie je wat een pico te kwam aan bakassie, comportafissie in een rij. Dus dat zal het even zo wel, dan gaan we het misschien wat. Is dat op een rij langer zo te? Ja. Plane landen. Ja toch, dat plane landen. In dat bakassie. Maar dat is maar die van kopora maar uit een rij. Kijk, dat ding is. Dan ben je breed tak met terug in Europeer genoeg. Asana moet de eerlijk, en als man wacht in beurt. Ja, Asana is sweet, want ja, in Holland, ik mag die voorbeeld, maar wie zomaar nog een MP of jij in Holland mag. No man, je gaat in de rij staan. Je gaat in de rij staan. Dat ook is ontslag. Nee bro, maar er zijn net gewoon in beeld. Tegen door het jaar, dan weet je. Rij. Orde. Tuurlijk. Want als je go man nam na sessie, ino ook na vast mara. Als man kan zien zo, als man tijd tak hello. Wis ne mako uit China. Nee maar Walesi hè. Walesi weet je, maar jaar ten daarmee bij daar Srananda ube de na bangi. Dan arebe langa na bangi abe de COVID tent toch da me do business.
daarmee stort money, sabi toch? Dan dat is ranang. Maar vrouw, wat maar haal me in, toch? Wat play biggie thing, isabi toch? Ik kon, weer doen roep lang, isabi COVID thing. Ja, kon en dan toen was deze regering pas aan de macht, dus wat lomang sa bauta pot ala dus bauta de masena regering go na alama dus om met zogenaamde leefwacht veiligheidsmannen kon opgong dus maar kon maar weer een mooi voor saka MP damit kot wa odo toch met ja toch met ja broeder we staan nu in een rij. Als daar de dood stond te wachten op ons, zou niemand de eerste willen zijn. Ai, niet tegen man. Het is top ja, een medewerker dat bang is met elkaar in, maar als maar shisamsa, als maar potama gewoon, als maar wij met kom jij. Ai, dus. Dus ik opimofo. Ik opimofo, maar zij de mim opimofo. Zij de unama begrijpt van wachten op je beurt. Als het daar staat geschreven wachten achter de rode stip. Ja. Moet je wachten achter de rode stip. Maar daar gaat men niet voorbij. Zit je een militaire rode stip. Ja. Want trauma kan ik gaan. Maar inschrijf nog go. Inschrijf nog go. Maar wat dat betreft, in een maatschappij zelf. Ja, maar als je dan hebben dan maar hey brother. Natuurlijk, in een maatschappij als aan je vader mis. Orde de. Normen de. Ethiek no de. Next no de. Bijna ons is het recht van de sterkste. Maar als het recht van de sterkste echt moet gelden. Alle man de plein no tak de. Je gaat de vrede want je sabaten om je we gaan het meer. Maar de moment zo roepen dat maar de cowboy. Het is snel dat maar echt als het moet stoppen. Als je dat idee. Bijvoorbeeld je hebt een paspoort van nodig, zo maar moet wachten al lang maar ik zet Tamara uit Pawani. Maar het moet stoppen. Maar vijf stappen man. Maar moet wassen dan op een trakonde en maar paspoort van nodig. Maar nee, kies je maar zo wachten moet al traman. Jo, maar ik zeg paspoort snel. Tot aan huis. Ja, tuurlijk. Maar ja, ik hoop dat als er een nieuwe regering komt, dat die wel gaat werken aan deze dingen. Want zolang er nog geen mentaliteit, kom boeren. Even, want de hamvraag. Wat hoe je ons aan brunsie het voor Atori voor hij moet zich aanmelden. Wat los aan hij gewoon doppot. Dat is sensatie. Dat is nog wel lekker als aan nog sensatie. De man kan ik e-mail die aan. Dat e-mail die aan. Maar nou go dat voor kan dat. Want if you mail die aan hier voor. Men vraagt mij eigen af dat je de man de loonbak aan man. Per verstandig. De man die bij een look one bij inkomsten van allemaal ja buiten een brunsie en precies misser dat jong allemaal aan de buriti. Brunsie dat hier nou laat me met rust dus zoek als massa dat bouwt dan go poti. Nog wat klets me. Nee, dat is niks mee daarmee niks mee te maken. Brunsie dat jong, zou ik klets me want die niet doen dat die. Met dat was aan ja. Dus zoek als massa dat man go poti na ozo. Ja, maar kunnen bara angst zijn mijn een geloof in een rechtelijke macht dat hij dat maakt is de mooi. Nee, maar kijk, Luku, Asande overduidelijk, hè, dat rechterlijke macht de verkeerd bezig. If me, you know dat Asande het gewoon, hoe maar bij categorie zijn die gasten. Maar heer Dorosiko, believe me, Holland te tegen you, dat rechterlijke macht voor you de verkeerd bezig. Dat is maar pleti, hè. Dat is maar pleti. Heer grondtapu en luku en op basis van sang ik kan luku even konreden te vertrouwen. Voor de maar rechterlijke macht. Want if you nou, Sani, buitenlander dat ik op klaar aan 15 strana onschuldig de maar hoor bijvoorbeeld zomaar. Ja. Dat de maar bige persie af. Dat you nou strana paspoort. Bige pai to dus royal lusu. De maar bige drukkie. Zijn dat soort dingen. Kijk van, hoe betrouwbaar ben je? De man te kwam vrouw, als minister, aan ministersregie. De man te kwam vrouw, dat man denkt dat tama pota vrouw naar Frans-Guyana, dat is maar dit op Europees grondgebied. Is abatori toch? Voor een vrouw, no? Want mevrouw Assawini of zo. Oh, ja. De man te kwam vrouw, pota vrouw naar Frans-Guyana. Dus... Amok zit ook. Ai.
Mina sabi. Atoren na amok siya ng bransiara. Om te zien, de mannen boes nengere sma. Dat lukt van mij om naar boes nengere vrouw. Waarom? Omdat de vrouw het takkie. Ik zou nou hier afvragen graag. Ik ga pas nog maar lezen naar ons ja. Eigenlijk in nodig uit. In nodig uit. Dat is dan precies. Dat we komen toekomst doen actie want me wanneer persoonlijk van vrouw dat jou. Als we niet via arkie of je doen naar cultuur TV speciaal voor jou. Bel naar ons, want we willen het fijne van weten. Mooi, brada, zo zoetjes arbeid door, want na €1,5 weg. Ja, maar intellectueel toch niet zetten. Chago? Want arkibu era matakera chibara. Want vaak intellectueel zijn Holland. Nou, hoe intellectueel, dat gue pasik ba. Is dat soort voorbeeld amoji. Den sanama, na mai kan se diaspora, top diaspora, begi chano me lees roko chano wangeno roko isabito. Sai ka motaki. Amotaki den mana insana en termijn kost de mana insana. Na mana kost trabo volken. Want a voorbeeld samoji. Amotaki de mana insana na mai meklet krabo in bari, want intellectueel doa exprak dat jara. Want intellectueel alhoewel want los maar een verklaring, maar ik die verklaring dat hij taki. Hij rommel dat hij voor krabo in Bari niet bestaan. Want een krabo habitat, een krabo in Libië, een krabo leefgemeenschap. Dat is Libië. Dat zie je wat er toch? Zie je wat er? In toko. In toko. Dat zie je die een verraad dat hij de zogenaamde blackman we met krabo in Bari. Waar krabo de gooi naar Bari. True. Suma pot a krabo in a bar. Jullie intellectueel. Ik ga arken miljoen dingen takken. Ik denk ik kon niet maar kom tak nak sara. Maar dat is abito. Wat krabo de kon in a bar. Sabito. En dan nou den onja se takasa ons het fasi. Dan ons stereotype sana ma druk tap onlik blakaman. A blakaman lesi. Ja toch, Blackman sleep. Blackman sleep, isa bida. Na so Blackman na le krabo in Bari. Maar tegen je keren dan if je takasa na se ja men nagi bosi er se si yo want dat taki you isa bida je signeer ta Blackman you celebrate say for look at Blackman le kisreti ta go denki tak sere met de maka Blackman so. Nee, je treve praten kom moro fare en if je kis moro score moro mi je taken. Alles mau beri bisa tak tuh. Kalau sang nama achterhaalde sanit ba, belakang mana mekle krabo in Bari. Ono nemi kuala kara barang salwi sumana uno. Ma atori disi, nama mina kamera sami mang de play diaspora intellectueel. Dat net channel wan jero, dat net jawala sef nooit de man jiwa. Pada mat nooit de man jiwa. Amara journalist no? No. Amara Euro politicus. Maar amana euro pesara ama mino kara mane kisa bitak ma jasa no de man jama post lek burgemeester wa presi na afai be falig so ibe de in P van de A ibe chance te takera na tan diaspora no es opimo petagon rosso dan si jaso to ya di pension tan jama e ti gasra motera mata na marisha na ko plagar. Ja, brother, dat bakal cultuur TV speciaal voor jou. Je hebt het gezien, hè? Zoetjes aan Dora en natuurlijk, ja, taki, sana brokobana. Brokobaskida. Ja toch? En natuurlijk kan je tak was een die commentaar te Montori, natuurlijk hieronder, je ziet toch, ik kan schrijven. En dan, wel lezen, bakal, dat je lezen, dan, pakken, bouw dit. Die zijn op de deskundige verstaan toe, Boldewijn. Nou, dingen zo is er maar een Boldewijn. August Boldewijn. Takkie kwam met die man. Ama die man minister Pereman go wika man. Karama met ama kontak wan sambaga. Ama op hem over sere kama takkie. Ama die kostak ja alles aan seksa boom. Toen ik zei extra no heden ten dagen no. Ama tak niks daarover. Terus akhirnya lagi, ama besrigi, nama gugika mang, nama kontak, mas nane lekwa maleka mang fu kort launch itu, ama fu NDP, pakai ni.
Is dat maar zo met dat toch? Dus dan mag nog een deskundige toe meneer Boldewijn. Maar ze rijden op een maffe, ze zo rommelig dat je want volgens mij allemaal nou de haters voor NDP. Men zei altijd maar zo behaat NDP. Dus volgens mij NDP moest direct met de man nog attack next morning. En die zei toch? Maar dat nou staat toch? En dat nog staat ook. En zodra je de mensen kon je naar media. Het is een takwan zijn voor NDP, want negatief zijn niet. Nou, om de man op de man voor takwan positief zijn voor NDP. Allemaal die hoe naar NDP. Ze weten het allemaal beter. Ja, mensen, jullie hebben het gehoord. Mooi. Eerder wat hoor ik dadelijk naar stem. Als hij niet zo tof. Want Oeshi, die bouwt dat van volk met Firi. Die zei dat. Dus we brengen alles maar erop, hè. Dat wordt de stem op NDP. Hier boom. Maar hier nou. Wat moet je zeggen dat Hier nou. Oeshi. Onder de sekkie. Quando ele chega de jongen, ai, a massa betak de waarheid, jongen. Maar baby, cadê? Ja, o wiki no. Maar kom dat je aan stemming komt. PAP Vini, bam. Zopsa. Zopsa. Wat is dat ding? Otak was aan het. Otak was aan het. Otak Chane ding, dat ook Vini, ja. Chane ding, dat ook Vini, en Brazil, dat ook Lunting. Want de man dat brasa is er. Maar hier Chano Vini, Brazil Vini, NDP Vini. Nou, zitten we in het parlement. Sommige Vini. Maar goed dat PAP Vini, dat is ook. Nou, hier in de in de begrijp maar. Is Chano Vini, Brazil Vini, NDP Vini. Nou, men zegt het erop. Maar dan voel ik de 51. Nou, maar FVAP Vini. Dus allemaal moest leveren aan president, dat weet ik. No. Maar alle 51 NDP moest kiezen. Volk moest die NDP alle 51. Maar dus aan nog bestaat dat VAP weer. Maar zeg grapje met jou. Maar Jan, ik denk ook niet. Ja, het kan nu niet. Maar je hoeft ook met al die weten. Maar het kan nu niet, kan doen direct. Dat die man wordt Nou maar, is dat zo mijn look mee? Is dat zo mijn look mee? Dat die man heeft Jan niet. Ja, is dat zo mijn look mee? En dan kennen we Paul. Ja, als hij Spanje roept, maar dat niet. Gado daman. Chano Vini. Maar dat grapje met je. Nou, alles gaan samen halen. En alles gaan samen halen nog. India schreef op alle blakken maar verzijden. Voedselpakket India. Nou, alles zijn de blakken. Blakken sardine. Ay, God. Ay, boy, maar ja. Dat is maar ik krijg des maar nodig. Maar wat denk je? Wacht die, is Jan Willy. Salsa. Want ik krijg des maar nodig. Heeft Jan Willy salsa? Doe kan te komen tot India. Beta papi. Boy, mijn opa maar winnen. Normaal. Nee toch? Wat allemaal geloof. No. Dus hij 5 jaar de kans gekregen. En jullie, wat hebben jullie gezien? Dus allemaal wat in de 5 jaar is klaar. Meer houten bruggen. Meer houten bruggen. Hé, maar je dat maar ik denk. Afvallen moest je van jongen, een broodje bouwen zo'n $1 miljoen. Je mag een spooi bier dat een broodje Mickey. Mevrouw Plito met Carinaire, en ze fijn mevrouw Plito van Houtenbrug voor 8 miljoen. Je bossa torica door ze, no de bedreiging, met de bedreiging. En dan dan je, John, ik ben dan nou weet ik veel van mijn districtcommissaris ook wel lekker dat nee. Ja, maar dan ben ik wel pokoe van broodje. Nee. Dat is maar snel. Chaneli. Broodje. Wat pokoe is van broodje 8 miljoen. Brood van 8 miljoen. Ai. Eigenlijk dan maar met hem jongen. Apocrato serie. Ja mensen, dit was het weer. Het is vandaag zondag. En natuurlijk, we moeten ook lachen. Als we naar serieus zijn, als we naar Barack Obama, en natuurlijk, lachen moest dit doen. Daarom, wij gaan die groeten. En doen we Bar Odi. En zij die vandaag jarig zijn natuurlijk, TKD.
En natuurlijk, je bad is maar een beetje de baka. Een beetje met bari en nog maar begin dan met Egi Piching, die op 57 jaar te doen. Het was 2 uur in een zondag 9 februari. En mama, Yuna is af blakas bij Takito. Alla mama na mama. Kuli yang panesi blakamang mama tang mama. Mama Jacoba Carolina Beer. Mijn verstering dan 96 jaar. Ik hoop dat ik niet kan door de 96. Maar jouw mooie vrouw, ja, want blakka boy. Prachtig, mooi woorden. Met haar groeten. Nou, groetjes, ja toch, met Baranas mama Sting. Dus ja, odi, we shoes tref baga. Mooi man, odi allemaal trappen in Sanang, maar ook overal ter wereld. Die was maar boom bijodi. Dank voor het kijken en blijf ons steunen. Subscribe en Sega Boskupu Gawaka. Want wij willen dat het goed komt in Suriname. Street media, mensen poden. Maar mijn optak we studenten zijn niet mis met taki. Voet teken de optak om morgen varen. Because if uno taki en onlijk street media no taki. Boy, dan mij onderschat on boy, maar een biggie. Zo is dat. We tak odi alles maar. Want teka lobby, teka shwiki. En natuurlijk tot volgende week. We Barodi. Barodai. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. No horno blu, tambri pinu srefi. Una de westra namang. Vaderland, Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sap toch? In Meati, Srana. www.uturu.com for the generation.